Ja. Staffer. Je hoort allemaal staffer. Is it going to go fire? What you have? Oh, Lorde, echt. I'm loving you. Thank you. Maar zo, de droogte. Ik heb een tegeltje gevonden. Ja, maar dat is toch geen drugs? Ja, zij dat toch? ja. Ik heb drugs gevonden. Ja, omdat die tegel eraf kwam. Ik laat die tegel zien. Ja, maar dat is toch geen drugs? Jij Dat is drugs. hebt nog iets gezegd over drugs. Ja, achter je tegeltje. Maar jij zei gelijk, dat is geen drugs. Wat het tegeltje was. En de het eruit kwam. Ja, maar dit is toch een drugs? Hou je bek. Laat maar weer rustig, man. Iedereen. Ik moet mijn bek hebben van deze stad. Ja, net de stad van de stad. Yes. In stijl niet meer zo lachen. Echt. Ja, man. Ja, maar ook deze is een nooit stootje. Ik heb ik ook van uw wietpannenkoek gegeten op de Ja, maar dat was... Lorde staat bij onder één deken of niet? Ja. Ik heb bijna geen deken over mij, hoor. Het is nog Oeh. veel te warm.